Ja, of ik weet niet van branden. Zo, kijk, daar gaan we. Hard hoor. Dat is even mijn kastje uit. Ja. Gewoon eraf trekken. Daar komt de Fayera zeker. Ja, dat steek je maar al. Ja. Steek je mezelf. Ah, loop al. Oh, oké. Deze kietelde behoorlijk in mijn oren. Oh, wat een gek zeg. Lekker. Lekker.